Welkom terug. Dit is de verlenging. Alles wordt hier besproken natuurlijk wat op tv niet aan de orde is gekomen door gebrek aan tijd eigenlijk. We willen het er gewoon nog eventjes doorspreken over die wedstrijd zondag. Jij hebt ook in interviews, zeker de afgelopen wedstrijd, wel eens ook als kritisch op je eigen ploeg natuurlijk geweest over het overrompeld worden in die eerste 20, 25 minuten. Veel tegendoelpunten. Ja. Is dat een risico bij Roda ook? Want ja, dat kan altijd. Alleen ik vind dat wij alert moeten zijn in sommige situaties. En dat is tegen Groningen ook. Ja, 1 lange bal en we lopen onder de bal door en je staat met 1-0 achter. Terwijl op dat moment, en dan weet ik ook wel dat de wedstrijd net bezig is, maar dan loop je al meteen achter feiten aan. Dus je moet ook zorgen tegen Roda dat je niet zo snel op achterstand komt. En als dat wel gebeurt... Ja, kijk, want dit kaartje laat bijvoorbeeld zien, dit zijn de laatste 5 wedstrijden. En dan, dit zijn de goals, het is niet de eindstand, maar de goals in de eerste 25 minuten tegen. Dus een tegengoal tegen Jong Ajax, 2 tegen Jong PSV, 0 tegen ADO, dat werd uiteindelijk 2-2. 2 tegengoals tegen Dordrecht thuis, dat werd 1-3. En 2 tegengoals uit bij Groningen. Is dat een patroon of is dat scorebordjournalistiek? Nou, zo heb ik het nog niet gezien als dat de patroon is. Maar het is wel iets wat ik vaak wel aanhaal, dat we alert moeten zijn en scherp moeten beginnen. En, ja, het is half maart, hè? Ik bedoel, maar dat is logisch toch? Nee, dat is. Maar goed, ik denk dat er wel een probleem is die regelmatig terugkomt. Want ik denk, als we een half jaar terugpakken, liepen we daar ook wel eens tegenaan. Maar er is ook een statistiek, begreep ik, dat jullie van alle clubs in de eerste divisie de meeste schoten op goal krijgen. Incasseren. Niet dat er geen doelpunten zijn, maar in ieder geval... Ja. Nou, ik denk dat het ook wel een beetje inherent is aan ons spel. Natuurlijk kunnen we ons gaan inzakken en proberen te voorkomen voor de goals. Je wil risico nemen? Nou ja, ik denk ook dat we zijn om iets te ontwikkelen en beter te maken. En je wil ook iets laten zien, denk ik dat je ook soms... En je wil goals maken en ook een kans maken op resultaten. Dan zal je zelf ook proberen om te gaan voetballen. Ja. En ik vind ook dat wij een spelersgroep hebben. We hebben niet heel veel grote jongens. Als je tegen Den Haag pakt, zijn allemaal van die reuzen. Ja, dan moeten wij daar inbrengen om fysiek te gaan spelen. Dan moet je het van voetbal hebben. Nou ja, dan kies ik meer dan voor het voetbal. En dan heb je kans dat je jonge spelers ontwikkelt. Pak nou een Verre Slegers. Die heeft zijn eigen nou heel aardig ontwikkeld. Maar als ik hem heel de tijd met lange ballen moet gaan laten duelleren met van die lange gassen, ja, dan komt zijn talent ook niet ten goede. Nee, precies. Maar kijk, Roda in november, toen je de uitwedstrijd speelde, was het pas diep in blessuretijd beslist. Ja. Die goal van Daniels. Hè? Ja. Dit is 94 minuten. Het blijven derbies, hè? Ja. Dus dat is altijd lastig. Maar ik denk dat de sleutel, als Roda Smeets kan uitschakelen. Want ik vind nog steeds dat het voetbal, het leuke voetbal van de MVV start meestal bij Brian. En tegenwoordig is hij ook nog vaak het eindstation. Maar als Roda, ik denk, Beerte op Smeets gaat zetten en die loopt hem de hele wedstrijd voor de voeten. Ja, dan wordt het denk ik een lastig verhaal voor MVV. Maar... Jullie moeten Walid elimineren. Daar komt het voetbal bij Roda toch vandaan. Ja. Absoluut. Is het in dit geval een voordeel dat jullie op kunstgras spelen? Nou ja, het scheelt in ieder geval dat wij gewend zijn op dat veld. Met veel korrel. Verschrikkelijk, hè? Dat zal wel het voordeel kunnen zijn. Maar goed, ik vind wel dat het uiteindelijk niet het onderscheid moet zijn. Ik denk dat we daar eens een staartje van moeten maken. Hoeveel punten Roda op kunstgras heeft verspeeld dit seizoen al. Ja, het is genoteerd, denk ik. Want dat is volgens mij ook heel belangrijk. Volgende week maandag krijgen we een mooi overzicht. En nou je het hebt over het uitschakelen van Smeets of Old Cheek. Ik vind dat de scheidsrechters tegenwoordig allemaal een nijhuisje willen doen. Door heel veel toe te laten. Ja. Waardoor de meeste aanvallers vogelvrij zijn verklaard. Dat is helemaal goed. Ja, en dat zag ik bij Roda ADO ook weer. Dat ik denk die spitsen, hoe die belaagd worden. Die veerman van ADO die werd een keer door Didde bijna uitgekleed. En de scheids door. En Old Cheek, daarom kom ik erop. Die heeft een fantastische versnelling met de bal aan de voet. Maar iedere keer een tikje tegen zijn enkel vastpakken. Het zijn van die kleine overtredingen. Maar is dat niet gewoon als je de derde of de vierde keer dat zo'n overtreding gebeurt nog steeds geen kaart trekt, dan blijft die verdediger die overtredingen maken. En ik vind dat toch een oproep aan de scheidsrechters. Is dit niet Eredivisieniveau? Dat je daar moet wennen als je Eredivisie speelt, dat misschien ook zo is? Nee, Eredivisie laten ze juist meer voetballen.
tactische resultaat wat sterker. Ja. Hier, de eerste divisie is juist iets fysieker. Maar ik zag bij Fortuna was het Bobby die Siovas, die hartslagmeter die om had, trok je gewoon de midden bij. Dat heb ik ook nog Ja, gezien. maar die is ook zitten perensterk. Ja, hè. dat is Die zag die doe me denken aan vroeger had je de sterkste man, weet je nog? Met Siem Wils, Gerard de Brie. Die gingen dan fietsen vouwen. En Brian Brobby. zo Bobby is ook Eigenlijk zo moet je dat doen, ja. Angola. Ja, een kanon, hè. Ja. Echt een beer, ja. Die is echt sterk. Vlekken, save of the month in de Premier League. Hebben we? Heb je dat? Nee, we hebben hem niet. Nee. Nee, dat dat kunnen is we even niet als hij moet laten zien, Ja. die rechten. Nee, maar omdat vrijdag wordt natuurlijk de definitieve selectie bekendgemaakt voor Oranje. Hè. Die zit er wel bij, hè. Ja, daar is hij zeker bij, ja. Ik kan me niet voorstellen dat hij er niet bij zit, nee. Maar helpt zoiets nog, een save of the month? Ja, dat is ook maar een prijs verzonnen door de Premier League, maar Hij heeft toch een fantastisch seizoen bij Brentford. ja. Welke wedstrijd was dat dat hij alles pakte tegen City? Een paar weken geleden. Ja, Was maar hij die echt- verloren ze wel. Hè? Ja. Pakte wel alles. Ja. Ja. Volgens mij was het die wedstrijd, ja. Maar ze zijn verre van veilig nog, hè. Ik bedoel, het is wel een degradatiestrijd dat zijn Brentford levert. Dan krijgt hij veel te doen, dat is goed. Ja, maar hij speelt wel tegen de Om de eerste alle plek wordt het grootste daar ook der heel gezellig, hè? Ik zeg, om de eerste Ja. plek wordt het daar ook heel gezellig. Ja, ja, zeker, ja. Arsenal, Liverpool en City. Ja. Virgil kreeg veel complimenten, hè? Ja, Optreden. Ja. Gaan jullie kijken woensdag in Dortmund PSV? absoluut. Gaat dat nog iets opleveren, denk je, voor PSV? Ja, ik vind Dortmund ook niet super dit seizoen, hè. Dus Ik hoor dat overal. ja, Alle kenners zeggen dat. En de enige wat ik dan denk is, het zijn Duitsers. Dus het zal wel weer net niet worden Ja, voor ja. ons. Ja, Ja. En zo die speelstijl, bijvoorbeeld opleiding of jong PSV, zou dat nog iets voor jou zijn? Dat je zoiets... Ja, daar sta ik ook niet onwelwillend tegenover. Ik bedoel, Een jong team bijvoorbeeld. Ja, En nu zit daar Lucius met Wil Boesen. ja. Nou ja, hoe vaak het komt voor om bij een topclub in de keuken te mogen kijken. En daar is ook nog heel veel situatie die ik nog niet eerder ben tegengekomen. Dus daar zou ik niet onwelwillend tegenstaan. En ik heb het voorbeeld van Mitchell van der Gaag. Die is toen ook naar Ajax, jong Ajax gegaan en daar de vervolgstap gemaakt. Bij Erik ten Hag. Ja, en waar ik dan de verhalen hoor van hem, hoe hij dat zo heeft ervaren, ja, dan is dat niet, hoeft dat niet helemaal verkeerd Jij te zei zijn. vorige week, na afloop van de wedstrijd, dat stukje wat je hebt uitgespeeld, heeft Maarten Omvlee, verslaggever, vroeg aan jou van ja, jij zegt ik wil hier blijven, want ik heb nog veel te leren. Waar heb je het dan over? Nou, weet je, dan, misschien wordt er dan wel verkeerd geïnterpreteerd. ja, hier aan tafel waren de meningen verdeeld over die opmerking. Ja, nou, maar ik bedoel, weet je, ook bij MVV hebben we ook nog heel veel ruimte om te ontwikkelen. Hè? Met data, met technische data, maar ook op facetten van het samenstellen met de TD van een selectie. Dus je hebt het niet over jou, dat jij veel te leren hebt, maar dat je als... Ja, maar er zijn voor mij ook ruimtes waar ik nog kennis kan opdoen. Ja. En op het moment dat je daar echt een stap gaat maken, dat ik in ieder geval daar al een keer mee te maken heb gehad. En op die facetten denk ik van, ja, er zijn heus wel ruimtes waar ik mezelf nog wel kan verrijken. Ja, precies. Kan ontwikkelen verder. Ja. Oké. Nou, duidelijk. Van Bommel die gaat de play-offs, is definitief, hè? In België. Ja, Definitief na die 1-0 tegen Kortrijk. de verbommeltjes liggen allebei op koers weer, vind ik. Bekerfinale gehaald. zeker. Dus eigenlijk, hè, ik bedoel, het seizoen het was wel een beetje wisselvallig hier links en rechts, maar eigenlijk is het toch weer een topseizoen. Als hij dadelijk die beker in zijn handen heeft, dan Is dit wel weer goed gedaan, ja. toch? Absoluut, nee, zeker. En wel de revanche voor zijn start, hè. Waar gaat jouw column over zaterdag, weet je dan? Poeh, dat is lang. Dat is ook een dagkoers. Praat ik op vrijdag Bas. Wanneer hebben we het al? Vrijdagmiddag ga je eens nadenken, of ga je bepalen wie... Ja, vrijdag. Want er gebeurt altijd zoveel in een week. Ja, afgelopen week kwam hier Maurice heen. Hè? Dat was natuurlijk toch het nieuws van de week. Ja. Dus ja, eens even wachten wat er gaat gebeuren. Er gebeurt altijd wel iets En bijzonders. lees jij dat allemaal? Columns en kranten, Limburger. Sommige dingen lees ik wel, als het ook wel Ja. voorbij komt. En als ik ook een beetje in de stemming zit, want afgelopen vrijdag zat ik niet in de stemming. Nee, Het weekend niet. En dan niet zozeer het nieuws wat ik te horen heb gekregen, maar ook gewoon hoe we verloren hebben. Daar was ik wel een beetje teleurgesteld in. En ja, dan heb ik niet zoveel de zin in om alles te gaan lezen. En deze uitzending kijk je altijd terug natuurlijk. Misschien krijg ik daar ook wat te horen van mijn vriendin. Ja. Goed zo, dankjewel heren. Tot volgende week. Maurice, je bent er volgende week? Ja, ik ben er weer, ja. Oké, in ieder geval ook tot snel. Maurice, succes de Ja, komende dankjewel. wedstrijd. Dankjewel. We zijn maandag weer op televisie. Dit was hem.
Tot snel.